Het is tijd voor de grote keepersquiz met Maarten Stekelenburg en Jay Gorter. Duidelijkere vraag stellen. Hoeveel weten de doelmannen over hun voorgangers bij Ajax? Wat weten zij van de iconen uit het keepersvak? En wat zijn de mooiste bijnamen van hun collega's? Als de apparatuur werkt... Doet het jou dat? Top. Kunnen we beginnen. Welke keeper heeft er ooit voor Ajax 1 gescoord? Edwin. Heb jij dat geweten? Nee, nooit. Nee? Tuurlijk niet. Penalty tegen de Graafschap. Wie stond er bij de Graafschap op de goal? Olieslag. Extra punt, hè? Wat is dit nou? Oh. Ja, dat voordat jij geboren werd. Was dat. Welke keeper kreeg altijd voorafgaand aan de wedstrijd de kus op zijn kale hoofd? Multiple choice. Je weet hem al? Ja, Bartes. Ja, maar nu kan ik beter gewoon weggaan. Doe dit lekker met Remco en Maarten. Dit zijn... Komt goed. Oh, speelt op het show, moet wel wachten. Op het WK van 2014 tegen Costa Rica natuurlijk keeperswissel. Tim Krul, Jasper Cillessen. In welke minuut vond deze plaats? 118e minuut. Krijg je nog gebogen? Ja, zeker. 120? Zeker. Oh, dat is de laatste minuut van verlenging, ja. Heb ik tenminste één niet goed. Op het WK van 2010 had hij misschien wel de redding van het toernooi. Ja, ik kan hem wel, zonder dat je de vraag verder stelt, kan ik hem denk ik al antwoorden. In welke minuut? Maak hem af dan. Ja, het kan verschillende dingen zijn, want ik denk tegen Brazilië. Ja. Schot van Kaká. Kaká, juist. Ja. Rechterarm boven, kat achter. Ja. Dat weet ik nog wel. Ja, makkelijk. Is dat je mooiste redding ooit? Ook voor jou, in jouw beleving? Nee, wel denk ik de meest bekende. Maar dat is inmiddels ook alweer 12 jaar geleden. Tijd vliegt, hè? Ja, gaat snel, ja. Voor jouw vraag. Jay heeft een record op zijn naam staan. Welke is dat? Welk record? Meeste clean sheets in een seizoen, 24. Ik heb 25 staan. Nee, 24. Dat is 25. Het record was 24. Je hebt er eentje bij. Nee, record was 23 volgens mij. Ja, dus 24 was je record en toen werd het daarna 25. Ja, ik heb 25 gezet. Ik wist niet dat je boos werd. Nee, ik word niet boos, man. Even duidelijkheid. Welke keeper haalde met een zogenaamde scorpion kick de bal uit zijn doel? Higuita. Welke doelman wist maar liefst 132 keer te scoren in zijn carrière? Ik weet wel wie het is, maar ik weet zijn naam niet. Nee, ik ook niet. Alle vrije trappen, penalty's. Ja. Rogerio, weet u de achternaam? Nee. Chaney. Sena. Sao Paulo, toch? Ja. Een half puntje. Ja, beter. De enige keeper die ooit een Ballon d'Or heeft gewonnen. Ik ga twijfelen. Lev Yashin. Ja. Dat is lang geleden. Ik ken hem van FIFA alleen. Dus ja. 1963. Denk je dat toen was ik ook nog niet geboren. Nee, is dat zelfs voor jouw tijd? Ja. Het scheelde niet veel, man. Nee, klopt. Thanks. Maar denk je dat het mogelijk is om in dit deze tijdperk als keeper ooit een Ballon d'Or te winnen? Of is het toch de andere tijd? Ik denk zeker niet dat je nu met Ronaldo en Messi jarenlang hebt gehad. Er komt geen keeper tussen, denk ik. Misschien jij ooit? Nou, daar zijn we verder van vandaan. Als Courtois al niet is gelukt vorig seizoen, dan wordt het denk ik heel lastig voor een keeper op dit moment om er eentje te pakken. Diederik Boer is de enige keeper, voor zover we weten, die met 9 vingers keepte. Hoe is hij zijn vinger kwijtgeraakt? Multiple choice. Bij val achter een zonnescherm blijven haken. Of B, bij het afsteken van vuurwerk. Of C, door het beten van een agressieve hond. Ja, ik gok. Hond. Nee. Ik gok vuurwerk. Nee, laat me. Dus ik denk dat A is dan. Bijna goed, jongens. Ja, bij val is hij achter het zonnescherm blijven haken. Oh, toen is hij hem verloren. Lekker. Dus wel knap toch, met 9 vingers? Ja, dat is wel. Sommigen kunnen het niet met 10, dus. Welke veldspeler ging keeper toen ADO Den Haag op 4 april 2010 tegen Ajax zonder doelman verder moest? Ik dacht dat het Michiel Kramer was. Nee? Van den Berg? Van den Berg. Ricky van den Berg, ja. En gaat Van den Berg de keepers handschoenen aantrekken? Ik speelde die wedstrijd ook. Speelde je? Ja, zeker. Toen wonnen we het laatst nog. Ja, maar niet, dat is een bonusvraag. Je kan nog een punt. Wie scoorde het enige doelpunt namens Ajax nog? De laatste minuut. 2010. Toby. Nou, toch wel. Makkelijk.
Alle wereld. En die zit er heel fraai in, zeg. Die zit er heel fraai in. Naar wie vanuit de selectie zouden jullie een goal willen zien als er een veldspeler in de goal nu? Ja, uit jullie selectie nu? Ja, ik zou dan toch voor de langste gaan nemen. Luca. Ja. Ik zou Luca op doel zetten. Ik zou niet Owen neerzetten. Nee? Ik zou Brobbie wel willen zien keeper. Brobbie, ja. Ik zou Brian willen zien keeper. Maar wat zou je doen? Is explosief, hè? Die komt wel bij een hoekje, hoor. Ja, maar is wel bang voor de bal, dus. Ja. Vorig jaar had ik het geweten. Licha. Ja, Licha. Licha. Ja, ja. Maar nu... Ja, was hij... Licha kon wel keeper, hoor. Het zo misschien. Ja, maar ik blijf bij Brobbie. Ik zou Brobbie wel willen zien in goal. Explosief, ja, jongen. Voor het beeld alleen al. Ja, daarom. Welke keeper deed altijd twee zwarte strepen onder zijn ogen? Roestu. Wat nou? Dit is echt ongekend. Ik zit in mijn hoofd te denken wanneer de vragen komen na 2015 of zo. Nee, dat heb ik echt speciaal aangevraagd. Okay. Komt-ie. Duurste Nederlandse keeper voor jullie beiden, alle tijden? Ja, Jasper. Ja, ik wilde ook Cillessen zeggen. Dat deed niet, hè? Nee, het zat op camera. Stond. Moet je te streng zijn? Nee. Ja. En voor hoeveel? Bonusvraag? 13. 12. 12,8. 35 miljoen van Barcelona naar Valencia. 35? Oh, ik dacht van Nederlandse transfer. Nee, van Nederlandse keeper. Ah, okay. Maar het antwoord was steeds goed. Ik dacht dat je alleen vanuit Nederland bedoelde. Maar duidelijkere vragen stellen als je. Komt ie, ik ga hem heel duidelijk stellen. Oké. Okay. Welke doelman heeft het wereldrecord van de verste dropkick? Ederson. Ja, dit is... Wat is er nou? Ik was gewoon snel. Mijn ding heeft gewoon vertraging. Keep is ook reactiesnelheid, toch? Ja, ja, mee eens, helemaal mee eens. Zie je bonus, dan. Hoe ver? Jezus. 77 meter? 86. 75,35. Oh, wat dichtbij, hoor. Wie van jullie heeft de verste trap? Ik. Ja? Ah, is... nee. Heel snel, maar ja. Meer snelle reactie. Zeker. Ja? Ja, 100%. Welke oud-Ajax-doelman heeft twee keer de Lasse Schöne-trofee gewonnen voor doelpunt van de maand? Keeper voor doelpunt van die de maand? Die bij Ajax heeft gezeten. Maar is dat ook jeugd dan? Is dat... Reiziger? Ja. Ja. Nee? Wel na 2015. Ja, ja, dat is waar. Ja. Nee, ik zat niet zo diep na te denken. Nee. Reiziger! En Ajax is door! Hij stopt drie penalties en schiet Ajax naar de kwartfinale van de Youth League. En kijk die ontlading. Volgende. Wat was de bijnaam van Ajax-keeper Hein Stuy? Ring je bel maar. Multiple choice. Heinz Frikandel, Heinz Gehaktbal, Heinz Kroket. Laatste. Moet het zijn? Oeh. Heb je hem gestolen of niet? Nee. Oh. Van welke Ajax-keeper was de vader ook Nederlands international? Dat is niet mijn vader. Is het Remco's? Remco's vader? Ja. Eddie Pasveer. Wist je niet? Gokje. Ja, ik zat er even aan te denken, ook omdat hij hem als keeperstrainer heeft gehad en ik wist dat hij ook keeper is geweest. Dus ik dacht van, hè? Laat het maar gewoon een keer proberen, voor goed geluk. Ja, goed, ja, ik wist het niet dus. Nog een bijnaam. Welke keeper werd de Beer van de Meer genoemd? Pietje. Pietje Schrijvers. Pietje Schrijvers, ja. Niels is voor het doel. Daar komt Nielsen. En Schrijvers. En vrij. Stevens. Schrijvers. Ja, voortreffelijk hoor. Er is een schot en er is Schrijvers recht. Uitstekende redding van Piet Schrijvers. Welke doelman is het indoor speeltuin begonnen na zijn carrière? Ja, ik weet hem ook. Jeroen Verhoeven. Moet je drukken. Ja, ik was sneller weer. Wie is de langste keeper op het WK in Qatar? Andries Noppert. Bonusvraag, hoe lang? 2,3 meter. Netjes. Welke keeper werd verkozen tot beste speler van het WK 2002? 2002? Ja, daar waren we niet bij. Gokje. Nee, ik gok Buffon. Olivier Kahn. Olivier. De exacte afmetingen van een goal, van een doel. Zo, nee, maar in ieder geval vallen wij door de mand. Dat kan echt niet. Maar ik ga het proberen. 7,32. En 2 meter. Ja, dat is
2,50. Bijna. 2,44. Wou het zeggen. Dan heb ik nog voor beide een fragmentje. Zwart-wit beeld of gewoon normaal? Corner van Sneijder. Te laag. Afvallende bal. Ja, dit is volgens mij Emmanuel Smit. Nee. Wie is dat? Davids. En wat gebeurt er? Ik weet wel dat hij... Volgens mij trapt hij volley, toch? Maar ik weet nou niet of hij erin gaat of dat dit het moment was dat... Dat is jouw vraag. Gomez stond op doel, toch? Die heeft ook wel eens via de latte bal tegen zijn hoofd aangehad en toen ging hij... Is dat dit moment? Ja, zeker, zeker. Puntje voor jou. Klopt, ja? Jij speelde deze, of niet? Ja. Ja, hij kreeg hem volgens mij via de latte tegen zijn hoofd en... Maar ik dacht even dat het eenmaal was. Ja, druk op play. Afvallende bal. En de handen knal. Oh! Wat een geweldige poeier van Edgar Davids. Het is ongetwijfeld de meest merkwaardige redding die de Braziliaan ooit in het PSV-shirt gemaakt heeft. Heel een goede redding, man. Ja, dan. Maarten, voor jou? Ja. Dat is het. Ik weet het. Ja, dat snap ik. Je mag hem nog een keer afspelen. Oh, wacht even. Hij speelt hem terug. Dit is hard, dit is, hoe heet die gozer? Mickey van Aert. Ja, dan staat het over zijn, dan gaat erin. Hij speelt hem terug. Ja, polletje. Ja, weet ik het, polletje. Ja. Hij was op huurbaas van Ajax toen, hè? Oh, is dat de doelpunt? Ja! Oh, Ajax scoort dankzij een huurling. Maar wat gaat op zo'n moment door je heen? Kun je dat iets voorstellen? Nou, het liefst loop je dan zo snel mogelijk naar binnen, ga je onder de douche staan, dan ga je naar huis. Zolang je speelt, je weet dat het altijd een keer kan gebeuren. En dan moet je dan overheen zetten. En naarmate je dan wat ouder wordt, wordt het wel makkelijker, zeg maar. Het is nooit leuk. Maar ja, het is gebeurd en het zal blijven gebeuren. Hij zal zich zoveel hebben voorgesteld van deze dag tegen Ajax. Zijn Ajax. Want hoe zou jullie je band omschrijven, Jay? Jullie zijn wel echt volgens mij heel hecht. Als dus jullie ook zo deze week een beetje zien. Tussen ons twee? Ja, ja. Pas op, hè. Ja, collega. Nee. Toen ik hier binnenkwam had ik natuurlijk al super veel respect voor hem. Ik heb, zoals dat van Kaka, dat wist ik meteen. Ja, ik was 10, ik sprong op mijn trampoline in WK kijken. En ja, was gewoon een voorbeeld voor mij. En ik moet zeggen, ja, nu denk ik wel dat we een hele goede band hebben. Ja. En ja, we kunnen heel goed met elkaar opschieten. En ik heb super veel aan hem binnen het veld, ook buiten het veld. Maar ook gewoon buiten om voetbalgerelateerde dingen. Is gewoon, ja, voor mij, als ik van mezelf spreek, gewoon een goede vriend van me geworden. En dat is alleen maar fijn. Alleen maar kut, nou worden we emotioneel. Nee. Dat is gewoon top. Ja, onze man is top. Dus niet heel erg om van hem te verliezen. Nou, het doet wel zeer bij, maar hij zal het niet toegeven. Nee, ik gun hem het beste. Nee, dat blijft pijnlijk natuurlijk. We zijn beide winnaars. Dus dat hoor ik nog wel eventjes. Dankjewel, man. Kan ik de beelden opvragen? Ik kan de beelden opvragen. Dan krijg je op een harddisk.